Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Twee mannen van 29 en 40 jaar zijn gisteren aangehouden op een plantage bij Ronde Klip. Ze worden verdacht van betrokkenheid bij de overval eerder deze week op een ondernemer die geld naar de bank wilde brengen. Daarbij ging het om een bedrag van boven de 100.000 gulden. Bij de overval sloegen ze de ondernemer met de kolf van een pistool. De politie heeft gistermiddag ook een 32-jarige vrouw aangehouden in een huis aan de Kaya Coco Balantin. Zij zou ook betrokken zijn geweest bij de overval. Volgens onbevestigde berichten zou de vrouw de vluchtauto hebben bestuurd. De Extra meldt vandaag dat het kabinet Ruggenaat van Nederland te horen heeft gekregen dat er goed moet worden gekeken of tijdens de coronacrisis alles correct is verlopen. Volgens de krant zijn er bij de Nederlandse regering verdenkingen van corruptie bij de opvang van alle ingezetenen. Zo is er 3 miljoen gulden uitgegeven en de besteding van het geld lijkt niet volgens de regels te zijn gegaan. Volgens de Extra neemt staatssecretaris Raymond Knops van Koninkrijksrelaties de zaak heel hoog op en wil het actie van de minister-president van Curaçao, Eugène Ruggenaat. Curaçao stopt na ruim 2 maanden met de avondklok. Dat heeft minister van Justitie Quincy Girigori gisteren aangekondigd. De opheffing is per direct ingegaan. De avondklok was op 30 maart ingesteld om verspreiding van het coronavirus tegen te gaan. Maar Curaçao kent al meer dan een maand geen lokale besmettingen meer. Sinds enkele weken mogen ingezetenen op grote schaal terugkeren op het eiland en daarbij moet iedereen verplicht 14 dagen in quarantaine. In de afgelopen periode is bij 5 personen die in quarantaine zitten een coronabesmetting geregistreerd. Maar alle personen die besmet zijn, zijn geïsoleerd. De overheid ziet dan ook geen reden om de avondklok nog langer aan te houden. De politie is voorbereid op een eventuele toename van de criminaliteit nu de avondklok is opgeheven. Dat zei minister van Justitie Quincy Girigori. Volgens hem is er geen reden tot paniek en is de situatie onder controle. Sinds de avondklok ruim 2 maanden geleden werd ingesteld is de criminaliteit op Curaçao gedaald. Bij veel mensen bestaat de vrees dat de afschaffing van de avondklok leidt tot meer criminele activiteiten. Maar volgens de minister is de politie goed voorbereid. De Curaçaose brandweer moest gisteren weer uitrukken om auto's te blussen die in brand stonden. Dit keer bij de Camina George Willems. Daar stonden verschillende auto's in brand op de parkeerplaats van een bedrijf. Alles wijst erop dat de auto's daadwerkelijk in brand zijn gestoken. Een stoffeerderij aan de Cascoraweg is gisteren gesloten. Dat gebeurde door medewerkers van het ministerie van Economische Ontwikkeling en medewerkers van het X-team. De stoffeerderij had al vaker waarschuwingen gekregen omdat de situatie niet hygiënisch was. Er lag gewoon heel veel troep en als gevolg daarvan is de zaak gesloten. Iedereen die regelmatig op de Pater Eeuwensweg rijdt, ziet het al lang verschijnen. Het nieuwe Correnden Hotel. Het is een groot gebouw en de bouw lijkt voorspoedig te gaan. Gisteren werden de letters op het hotel geplaatst, zodat duidelijk zichtbaar is dat daar het Correnden Hotel komt. Er is nog niet bekend wanneer het hotel daadwerkelijk wordt opgeleverd. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.